eenparig vertraagd. Aan het einde van deze les weet je wat een eenparige vertraagde beweging is. Je weet dat de remweg afhangt van de snelheid. Je weet wat de reactietijd is, de reactieafstand. En we gaan de stopafstand bekijken hoe je dat kunt berekenen. Nou, wat we hier zien is een snelheid die steeds kleiner wordt. Dat is een vertraagde beweging. En omdat die gelijkmatig afneemt, noem je dat een eenparig vertraagde beweging. Hoe groot is de versnelling? Uit de vertraging heb je de formule A is V begin min V eind gedeeld door T. Je beginsnelheid is 10, je eindsnelheid 4. En je deelt hem door de tijd. En dan kom je uit op 2 meter per seconde in een kwadraat. Hij gaat elke seconde 2 meter per seconde langzamer. Als je gewoon A is V eind min V begin gedeeld door T doet, krijg je een minnetje uit. Dan heb je de versnelling, min 2 meter per seconde in een kwadraat. Laat je de min weg voor de vertraging, dan is het ook prima. De reactietijd, wat is dat? Nou, als een automobilist een gevaarlijke situatie ziet, begint hij niet meteen met remmen. Het duurt even voordat het rempedaal wordt ingetrapt. En de tijd die verstrijkt tussen het zien van het gevaar en het remmen, dat wordt de reactietijd genoemd. De reactieafstand, de gemiddelde reactietijd is rond de 0,7 tot 1 seconde. Lijkt kort, maar als je 70 km per uur rijdt, is dat nog altijd 14 tot 20 meter voordat je begint met remmen. En de afstand die je aflegt in de reactietijd noem je de reactieafstand. En een goed uitgeruste bestuurder die heeft dus een reactietijd van rond de 1 seconde. Maar die kan wel 2 tot 3 keer zo lang worden, die reactietijd, door bijvoorbeeld te drinken, drugs te gebruiken, sommige medicijnen werken op de vermoeidheid, moe of slaperig zijn, bellen of appen, roken, allemaal langere reactietijd daardoor. Nou, de remweg moet je ook weten waar dat van afhangt, dat zullen we dadelijk bekijken. Even kijken, de stopafstand, wat is dat? Dat is de totale afstand die een auto nodig heeft om te stoppen. En dat is de som van de reactieafstand en de remweg. Als je die twee samen hebt, dan heb je de stopafstand. Laten we eens kijken. Er komt een auto aanrijden en die ziet het gevaar. En hier wordt de rem ingedrukt. Dan is dit de reactieafstand. Als je dus te veel gedronken hebt en gebloot of gesnoven, dan wordt die veel meer. Dan ga je hier remmen en hier sta je stil. Dus die rode lijn is de remweg. Dat hangt met name af van de snelheid, maar ook van de remkracht, de wegdek, de massa van de auto, het profiel van de banden. Dan heb je er twee samen. De reactieafstand en de remweg. En dat heet de stopafstand. Einde van de les.